In deze video wil ik jou gaan laten zien wat je allemaal kunt gaan gebruiken om een abstract schilderij met acrylverf te gaan maken. Je kunt zo gek niet bedenken en misschien breng ik jou in deze video nog wel op een leuk idee. Kijk gerust eens even mee. Je ziet het, ik heb een hele tafel vol liggen met allerhande materialen. Je kunt het je zo gek niet bedenken. Ik ga het eens eventjes één voor één met jou doornemen en vertellen waar dat je het voor kunt gaan gebruiken. Een spalterkwast in verschillende formaten. Dat zijn platte kwasten met wat ruwere haren en met wat zachtere haren. Dat is heerlijk om grote vlakken mee te vullen. En deze is ook lekker soepel. Platte kwasten in allerhande formaten dus. Hier heb ik nog meer platte kwasten. Met zachte haren, met lange haren, met korte haren. En deze heeft meer een rond uiteinde, kan je het zien? Nou, ik gebruik die natuurlijk iedere keer weer. Ik werk in mijn werkstukken van groot naar klein. Dus ik gebruik eerst altijd de brede kwasten en dan ga ik langzaam werken naar de meer smalle kwasten. Nou, en zo is het natuurlijk ook met de ronde kwasten. Ronde kwasten heb je ook nooit genoeg. Dikke kwasten, dunne kwasten, alle soorten. Deze is meer plat, deze is meer puntig. En deze, oh, dat is nog een platte met de ronde haren. Deze is, zie je het, ook heel fijn om mee af te werken. Je zult begrijpen, die gebruik je op het eind. De grotere gebruik je meer op het begin, als je wat grover aan het werken bent. Een tamponeerkwast om afdrukken mee te maken. En dan zijn er nog de waaierpenselen in allerhande formaten. En dan heb je nog de foamborstels. Die vind ik zelf heel fijn werken. Alleen, ja, ik let eigenlijk nooit zo goed op met hoe dat ik aan het werk ben. Dus ik doe er nogal ruw mee en dan gaan die heel snel kapot. Dan gaat dat stokje er doorheen steken. Dus de kwaliteit van mijn borstels is niet echt dure borstels. Nee, het zijn goedkope borstels omdat ik er zo overzichtig mee omga. Dus ga voor jezelf kijken. Wat vind jij fijn materiaal om mee te werken? Nou, dan heb ik hier nog een gewone plamuurmes uit een hobbywinkel. Een oude taartschep. Kan je ook heel mooi lagen mee opzetten. Kan je de zijkanten gebruiken om accenten mee aan te brengen. Nou, echt het schilderskaletmessen hier ook met ribbels. Lange, rechtige, korte met ronde punten eraan. Allerhande paletmessen kan je gewoon in een goede schilderhobbywinkel krijgen natuurlijk. Maar je kan ook eens een keer naar de kringwinkel gaan. Want in de kringwinkel vond ik deze leuke mojito stamper. Nou, is ook hartstikke leuk om accenten mee aan te brengen. En zo heb ik in mijn keukenla ook gezocht. Ik vond een pannenlikker die ik echt niet fijn vond voor in de keuken, maar om te schilderen. Je ziet dat die is vaak gebruikt. Is die super fijn. Een oud mes kan je ook mee krassen, kun je verf mee opbrengen. Oude lepeltjes, oude vorkjes die je bij een afvalmaaltijd misschien hebt gekregen. Ga ze niet weggooien, ga ze hergebruiken. Oude tandenborstels om te spetteren, om afdrukken mee te maken. Dus ga kijken in een doe-het-zelfzaak. Ga kijken in een goede kunsthobbyzaak. Ga in de kringwinkel kijken. Deze heb ik trouwens ook. Dat vind ik ook een fantastische. Die heeft, ik hoop dat je het kunt zien. Die heeft mooie ribbels aan de uiteinden. Kan je hele mooie patronen mee gaan maken. Wat heb ik dan nog meer? Oude klantenkaarten gebruik ik om de verf over een andere laag verf te zetten of gewoon de onderlaag mee op te zetten. Natuurlijk ga ik daar nog video's over maken. Stukjes plastic geknipt uit een oude kaft.
Lijm, ik denk dat dat lijmkam is uit een doe-het-zelfzaak. Grote stukken plastic van een kaft. Ah, wat heb ik hier nog? Wat vond ik nog in de kast op de badkamer? Ik was de kast van de badkamer aan het opruimen en ik vond een luizenkam. Misschien heb je ook nog ergens een luizenkam liggen. Is dat niet geweldig als je zo al die dingen kunt gaan hergebruiken? Zo heb ik ook verschillende soorten sponsen. Ronde sponsen. De ene kant van de schuurspons afgetrokken. Andere sponsjes. Weer wat andere sponsjes. Allerhande sponsjes kan je gaan gebruiken. Ze geven zo ander resultaat. Iedere keer weer. Hè? Het is geweldig wat je allemaal kunt gebruiken. Het is echt ongelooflijk veel wat je kunt gebruiken. Ik ben nog helemaal niet klaar hoor. Want je hebt de helft nog maar gezien. Wat heb ik hier nog meer? Kijk eens. Allerhande stokjes. Stokje, dat zat in de schoenen die ik kocht. Een stokje van een oude kwast waar de haren van af zijn. Ja, dit zat door een stokje van de barbecue, het vlees. Een ander prikkertje. Allerhande stokjes, satéprikkers. Stokjes van de ijsko's. Rietjes. Je kunt echt zoveel dingen gebruiken. Nou, ik hoop echt dat ik in deze video jou ga inspireren om ook eens door je huis te gaan en te kijken wat je allemaal in de lades en kasten hebt liggen. Wat je eigenlijk ook misschien nog kunt gebruiken tijdens het schilderen van jouw abstracte werkstuk. Vaak heb je zoveel dingen in je la liggen waar je helemaal niks mee doet. En dan kan je het leuk hergaan gebruiken. Dus een goede tip is ook echt, ga eens in de rommelhoekjes van de kringwinkel kijken. Daar liggen zoveel leuke stukken. Nou, om accenten aan te brengen gebruik ik acrylstiften. Met een dikke punt, met een dunnere punt. Hier heb ik een speciale mooi goud. Daar signeer ik mijn werkstukken altijd mee. Mooie accenten kan je ook aan gaan brengen met oliekrijt, oliepastelkrijt. Ook super handig om altijd bij de hand te hebben. Ik heb altijd een paar lege of een paar volle potten water naast mij staan. Zodat ik mijn kwasten kan uitspoelen. Zodat ik altijd schoon water bij de hand heb. Natuurlijk heb ik altijd een stukje papier om iets op te doen. Of een oude vod. Een rol keukenplastic gebruik ik ook heel vaak. Daar kan je verf opsmeren en een afdruk van maken. Daar ga ik zeker nog een video voor maken. Hoe je dat kunt gaan doen. Maar natuurlijk kan je dat ook je verf mee afdekken. Als je nog wat restjes hebt. Dus dan zie je het. Ik gebruik afschuurpalet het liefste. En wat ik nog verf over heb. Dek ik eraf met keukenfolie. Of de folie van wat om het canvasdoek zat. Wat ik aan het gebruiken ben. Noppenfolie is ook super leuk om afdrukjes mee te maken. Heel erg veel kan je dus hergaan gebruiken van wat jij misschien normaal weg gaat gooien. Nou, een spuit plus water heb je zeker ook altijd bij de hand nodig. Allerhande soorten bekertjes om je werf in te verdunnen. Of misschien werk je liever met lage bakjes, kommetjes. Heel erg veel dus. Ja, ik liet jou net het afschuurpalet zien, maar wat ik ook heel veel gebruik, zijn gewoon oude dekseltjes. Plastic dekseltjes, metalen dekseltjes. Kijk, hier zit nog verf op. Je kunt die dan nadien weggooien. Of als de verf is opgedroogd, droog, dan laat ik het een weekje staan. Kan je dat er zo weer aftrekken en kan je het nog eens hergebruiken? Nou, hoe geweldig is dat wel niet? Laten we met z'n allen meer gaan hergebruiken. Kijk in je lades, in je kasten. Ga naar de kringwinkel, naar de hobbywinkel toe. Wat kan je allemaal gebruiken wat niet zo traditioneel is als, ik zal zeggen, een hele gewone kwast. Heel veel plezier ermee!